Martialis, Epigrammata 12, 18. Nu jij misschien onrustig, Juvenalis, door de Subura zwerft, die vol kabalis of moe over Diana's heuvel strompelt, of met je toga aan in zweet gedompeld, de drempels van de reken vies en nat maakt, waarbij vooral de kuilus je rad braakt, ben ik na jaren ballingschap in Rome hier in mijn bilbilis teruggekomen, waar ik nu leef op het land ver van de keizer, dicht bij de stad die roemt op goud en ijzer. We werken hier niet hard, maar wel constant, bij Platia en Boterdus op het land. Zo'n naam die je hier hoort uit ieders mond, is haast nog vetter dan de Celtiberische grond. Ik slaap nu vast en onbetamelijk lang, en wel tot 10 uur in de morgen naar gelang. En zo worden de nachten goedgemaakt die ik 30 jaar in Rome heb doorgewaakt. Toga's kent men hier niet, maar wel voor dat doel ligt altijd wel wat linnen op een kreupele stoel. Bij opstaan hoor ik het haardvuur heerlijk knappen, opgesmukt met eikenhout dat ze hier kappen. En als onze huishoudster op dat uur druk bezig is met potten op het vuur, dan komt de jager, een van dat soort mannen met wie je graag in het bos de boog zou spannen. De sensuele opzichte vraagt mij bij het slaven instrueren of hij zijn lange lokken nu eindelijk af mag scheren. Niets anders wil ik nog verwerven, hier wil ik leven, hier wil ik sterven.